Dames en heren, jongens en meisjes. We staan hier op een leeg plein. Dodenherdenking 2020 is anders dan anders. De dorpsraad acht het van groot belang om toch aandacht te geven aan deze herdenking. Maar dan uiteraard met inachtneming van alle veiligheids- en overheidsregelgevingen. Alles wordt gefilmd en later online gezet. Begin oktober van vorig jaar stonden we hier ook met z'n allen. Toen waren we in feeststemming vanwege de opening van de Vrijheidsbank. Vandaag, 4 mei, zijn we ingetogen. Hangen de vlaggen half stok. Staat Nederland een moment stil. Een moment om te herdenken. Een moment om te bezinnen. Een moment om stil te staan bij het verleden. We herdenken de slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog in Europa en in voormalig Nederlands-Indië. Maar we herdenken ook mensen zoals u en ik, die tijdens bombardementen of ander oorlogsgeweld de dood vonden. We herdenken de miljoenen Joodse slachtoffers van de Holocaust. En natuurlijk de helden uit het verzet en de vele onschuldige dwangarbeiders. Tegelijkertijd gaan onze gedachten uit naar hen die in de periode na de Tweede Wereldoorlog door oorlogsgeweld of tijdens een vredesmissie de dood hebben gevonden. Vaak alleen, vaak ver van huis. Zij vielen allen voor volk, voor vaderland, voor vrijheid, voor onze vrijheid. Morgen vieren we dat we in een vrij land leven. Het is daarom goed om aan de vooravond van deze viering allereerst stil te staan bij hen die de hoogste prijs hebben betaald voor deze zwaar bevochten vrijheid. Het kan u niet zijn ontgaan dat Nederland in het teken staat van 75 jaar vrijheid. De Tweede Wereldoorlog ligt dus gevoelsmatig ver achter ons. Het houdt ons allen nog bezig. Dat hebben wij allemaal ervaren tijdens de tentoonstelling van Switchback. De verhalen, de emoties, het kwam allemaal terug. Een oorlog wordt in dat opzicht eigenlijk nooit gewone geschiedenis. Het wordt geen verleden tijd. Sterker nog, het mag geen verleden tijd worden. Het is daarom zo belangrijk dat de vrijheid wordt doorgegeven, van generatie op generatie. Zo worden verhalen in stand gehouden en behouden de gevallenen hun naam. Geef de vrijheid door en doe dat op uw eigen manier. Vrijheid, een ruim begrip waarin we juist nu, in coronatijd, hard mee worden geconfronteerd. We worden beperkt in onze bewegingsvrijheid. Er heerst hamsterwoede. Landsgrenzen worden gesloten. Bepaalde landen stellen zelfs een avondklok in. De economie wordt stilgelegd. En dat doet ons denken aan een oorlogsscenario. We hadden de beelden en de verhalen van de oorlog al meegekregen van onze ouders of grootouders. Maar nu voelen we met z'n allen wat het inhoudt als je niet meer kunt doen wat je wilt. Als je niet meer op bezoek mag. Als je niet meer enzovoort. Nu duurt het hopelijk kortstondig. Toen duurde het jaren. Zometeen wordt de taptoe gespeeld door Monique en Bianca, waarna we 2 minuten stilte in acht nemen. Aansluitend wordt ons nationale volkslied gespeeld, waarna de kranslegging plaats zal vinden. De krans namens het dorp wordt dit jaar gelegd door Stefanie Hollestelle. De krans namens gemeente Sluis wordt gelegd door Jeannette Thomas. Tijdens het leggen van deze kransen zullen de namen van de gevallenen worden opgelezen. Dames en heren, graag uw aandacht voor de taptoe.
H.J. van Wijnsbergen ligt op het ereveld in Bandung. Johannes T.H. de Poorter. Arnold Cornelis. Petrus Cornelis. Petrus Johannes de Bie. Charles Tange. George F. Molet. Charles L. van Voren. Theofiel P. Langeraard. Achilles P. Pijken. Charles A. van der Velde. Rosalia S. de Meijer. Charles L. de Smit. Amelia F. Molet. Serafinus L. Martens. Emma F. Martens. Maria Johanna Bogaert. Cornelis Jacobus Verplanken. Adriana de Rover. Hendrik Willem van Hanegem. Wilhelmina oké. Abraham oké. Pieter oké. Jacob oké. Hierbij zijn we aan het eind gekomen van deze speciale herdenking. Een beetje kille herdenking, zonder publiek. We danken de mensen die deze herdenking mede mogelijk hebben gemaakt. Voornamelijk met beeld en geluid. Een speciaal woord van dank dit jaar aan het Nationale Comité 4 en 5 mei. Voor het ter beschikking stellen van 2500 gekleurde tulpen, zoals die daar staan. Een heel mooi initiatief die deze herdenking zonder publiek toch iets extra's biedt. Namens de voltallige dorpsraad danken wij u voor uw aandacht. Blijf gezond en houd de opgelegde regels nog even vol. Dat is in ieders belang. Dank u wel.